Hey, lieverd. Hier is opa Rob met een verhaaltje voor jou. Het is weer een stormachtige dag, maar dat is dat al een hele tijd. We hebben al de hele winterstorm. Maar goed, dat geeft niet, want binnen is het mooi weer. En binnenkort is het verkiezingen. Weet je wat verkiezingen zijn? Verkiezingen zijn het moment dat mensen op iemand kunnen stemmen die dan vervolgens voor hen, in dit geval in de gemeenteraad, voor de gemeente gaat zitten. Of die in het parlement gaan zitten of zo. En die beslissen dan voor ons hoe het gaat. Dat heet de democratie. Nou, en er zitten een paar zwevende kiezers, noemen ze dat altijd. Dat zijn de mensen die nog niet zo goed kunnen kiezen. Staan er twee zwevende kiezers in een stemhokje. Zegt de ene tegen de ander. Ine mine mutte, Kaag of Rutte. Ine mine mutte, Kaag of Rut. Dat is een variant op het sprookje, of op het liedje Ine mine mutte, 10 pond Grutte. Ine mine mutte, wie is de baas? Ken je dat wel? Nou, nog een kleintje. Het is verdrietig. Jantje ziet een vrouw huilend op een bankje zitten. En hij krijgt medelijden met haar en hij loopt naar haar toe. Och mevrouw, wat is er aan de hand? Vraagt hij beleefd. Nou, zegt ze, niemand ziet me staan. Ja, zegt Jantje, maar dat is toch ook logisch, mevrouw? U zit hier. U staat helemaal niet. Hoe kan u dan staand zijn? Nou, nu gaan we weer even naar een sprookje. Ik heb nog weer een ouderwets sprookje. En dat sprookje, dat is natuurlijk een sprookje van een vos en een konijn. En dat heet, er is geen dankbaarheid op de wereld. Het begint. Een vos zag in een kist tegen een boomwalpje een dode kip liggen. Hij sprong zonder nadenken in de kist om de kip eruit te halen. Maar ja, het was een val, dus daarna flapte er een luikje dicht en zat hij opgesloten in die val. Hij was doodsbang. En toen hij door een gaatje een konijn zag, begon hij te bidden en te smeken of hij hem uit die kist wilde helpen. Maar het konijntje zei, ja, hoe kan ik jou nou vertrouwen? Je bent een vos en ik ken je streken wel. Maar de vos zwoer bij alles wat hem lief was en zijn hele leven dat hij zich gebeterd had en dat hij het konijn eeuwig dankbaar zou zijn en hem in alles, voor zover hij maar kon helpen. Konijn, goede beestjes zijn dat. Kreeg medelijden. Maar hij vroeg toch voor alle zekerheid, echt waar? En de vos stak zijn voorpoot omhoog en zwoer, eerlijk waar, op mijn erewoord. Het konijn wurmde zich net zo lang met zijn nagel onder de klep, tot de vos hou vast kreeg aan de andere kant en de val openging. Zodra de vos vrij was, sprong hij op het konijn af en zei, ik bijt je dood en ik vreet je op. En het konijn zei, nou dat is nou wel het toppunt. Je had je erewoord gegeven en bovendien, je mag niet ondankbaar zijn. En de vos zei, ondankbaarheid is ouderwets. Geen levend mens gelooft nog meer in of handelde naar dankbaarheid. Het konijn ging daar recht tegen in. En na lange tijd praten, besloten ze om de zaak voor te leggen aan de eerste de beste drie dieren die ze op hun weg tegenkwamen. De eerste die ze ontmoetten was een mager paard. Het konijn vertelde van de kwestie en het paard zei, dankbaarheid in deze wereld. Begin eens tegen mij over dankbaarheid. Ik heb mijn hele leven hard moeten ploeteren voor de ploeg en voor zware wagens. En nu ik het niet meer kan doen, ben ik verkocht aan de vilder. En die gaat mijn velder afstropen. Al mijn zweten en zwoegen wordt beloond met de dood. Het konijn keek lelijk op zijn neus en ze liepen verder.
Ze kwamen een oude reumatische herdershond tegen, die aan de kant van de weg lag te hijgen. Het konijn vertelde weer wat de kwestie was. En de hond zei: dankbaarheid. Als ik dat woord hoor, moet ik al kotsen. Toen ik jong en sterk was, heb ik jarenlang op de schapen gepast. En moest ik vechten tegen wolven en beren. Ik deed het uit liefde voor mijn baas. Toen hij een keer bedolven werd in de sneeuwjacht en vast en zeker doodgevroren zou zijn, ben ik boven op hem gaan liggen om hem warm te houden. Toen hij in de rivier viel en dreigde te verdrinken, heb ik hem met mijn tanden aan wal gesleept. En wat is mijn loon? Nu ik oud en stram ben, heeft hij een andere hond aangeschaft en ben ik de deur uitgeschopt om van de honger om te komen. Dankbaarheid, die is er op deze wereld niet. Het konijn had maar weinig moed meer en toen kwamen ze als derde een haas tegen. Het konijn deed weer zijn verhaal en de haas luisterde met 7 paar lange oren. Toen het konijn was uitgepraat, zei de haas: als ik alles goed begrepen heb, zat het konijn in de kist toen de vos naderbij kwam. Nee, zei de vos, ik zat in de kist en het konijn kwam naderbij. O ja, zei de haas. En van welke houtsoort was die kist gemaakt? Dat weet ik niet, zei de vos. Dat is minder, zei de haas. Maar hoe ver was het konijn van u af toen u tegen hem riep? Dat weet ik ook niet, zei de vos. Dat is nog minder, zei de haas. Maar weet u dan soms ook hoe lang u werk hebt gehad om uit die kist te springen? Niet precies, zei de vos. Dan is de hele zaak mij zo duister als de nacht, zei de haas. Dan moeten we met z'n allen maar eens naar de plek gaan waar dit zonderlinge stukje zich heeft afgespeeld. Ze liepen terug en de haas zei: de kist is van zwaar eikenhout. Hij zei tegen de vos: dat lijkt gunstig. En tegen het konijn: ga nu eens op de plek staan waar je de vos hoorde roepen. Dat deed het konijn. Klopt dat? Vroeg de haas aan de vos. En die knikte van ja. Nu gaat u in de kist, zei de haas tegen de vos. En zodra ik ja roep, schiet u er net zo hard uit als de eerste maal. U loopt zo snel u kunt naar het konijn en grijpt hem. Verder zoekt u zelf maar uit wat u met hem wenst te doen. De vos grinnikte vals tegen het konijn en wipte in de kist. De haas liet het luik achter hem dichtklappen en zei: u hebt gelijk. Dankbaarheid is er op deze wereld niet. Maar ik zie u toch liever in de val dan eruit. En de haas en het konijn sprongen samen het bos in. Wat een mooi verhaal, hè? Ik heb er nog één. Het gaat over de stralende zonnegod Ra. In het begin was er duisternis. En dat is het begin van de wereld. En eindeloos water. En in dat water leefde de oude god Noen. En hij had maar één zoon. Zijn zoon Ra. Maar er was ook een onderwereld, diep beneden. En in de onderwereld woonde de woeste, reusachtige slang Apep. Er kwam een tijd dat Ra besloot weg te gaan bij zijn vader. Ik zal de gouden zon zijn, zei Ra. En toen, helder stralend als de zon, rees hij langzaam op uit het water. Hij was een knappe god om te zien, heel groot, met het lichaam, de armen en de benen van een man en het gevederde hoofd van een havik. En overal en altijd straalde hij helder. Toen Ra nu uit het water kwam, was er nergens plek voor hem om op te staan. Hij dacht en er verscheen een berg aarde. Hij ging op de berg staan en dacht nog meer. Eerst dacht hij aan lucht en er begon een zacht windje te waaien. Ra noemde hem de god Shu, de wind. Ra dacht aan vochtigheid en er dreef een lichte mistwolk voorbij.
Die noemde Ra de godin Tefnut. Vervolgens maakte Ra nog een andere god. En die noemde hij Geb. Jij zult de aarde zijn, zei Ra. En Geb ging liggen en werd een vlakke grond aarde. Hij boog zijn knieën en kromde zijn ellebogen. En dat werden de bergen en de dalen. Toen maakte Ra een wonderschone godin. En die noemde hij Noet. En jij zult hemel zijn, zei Ra. En de schone Noet spande haar lichaam als een boog over de aarde heen. Ze balanceerde op haar vingertoppen en op haar tenen. En strekte zich helemaal uit. Tot de hoge brede hemelboog ontstond. Die we altijd zien als we naar boven kijken. Toen Ra de schoonheid van de godin Noet zag, maakte hij sterren. En strooide die over haar heen, als juwelen, zodat ze nog mooier werd. En weer dacht Ra en weende grote tranen. En uit iedere traan kwam een levend wezen tevoorschijn. Mannen en vrouwen, alle schepsels die lopen en kruipen, zwemmen en vliegen. En de planten die onder hen leven. Ra weende en weende tot hij alles gemaakt had wat tot leven kwam. En toen kwam er een tijd van vrede en geluk. Mannen en vrouwen en kinderen waren tevreden. En ze vereerden Ra, hun stralende god. En hij heerste over hen en was hun eerste farao. Er waren nooit ruzies of vechtpartijen. Zelfs de krokodillen wisten nog niet hoe ze hun kaken op elkaar moesten klappen en bijten. En ook de slangen hadden hun giftige beet nog niet geleerd. Maar na een tijd vergaten de dieren hun vreedzame gewoontes en begonnen elkaar aan te vallen. Ook mannen, vrouwen en kinderen begonnen ruzie te maken en elkaar pijn te doen. Ze vergaten Ra, hun stralende god. En ze hielden op met hem te vereren. Toen was Ra bedroefd. Waarom moeten jullie ruzie maken en vechten? Vroeg hij. Waarom kunnen jullie geen vrienden zijn en vreedzaam samenleven? Maar de mensen luisterden niet naar Ra, hun stralende god. En niemand gaf antwoord. Ra dacht, ik wil niet langer leven op deze wereld. En hij rees omhoog, hoger en hoger, naar de hemel, waar een boot op hem lag te wachten. Hij ging aan boord en zeilde weg, de hemel langs. En toen hij bij de rand van de aarde was gekomen, zeilde hij de onderwereld binnen. Toen was het voor het eerst donker op aarde. Maar Ra wilde de mensen niet bang maken. Hij dacht en maakte de maan, zodat er een zacht zilver licht zou schijnen om de mensen gerust te stellen als het nacht viel. Sinds die tijd vaart Ra elke dag in zijn boot langs de blauwe hemel en schijnt op de aarde. 'S Avonds gaat hij onder en gaat hij naar de onderwereld. En daar wachtte de reusachtige woestige slang Apep op hem. Elke nacht slingert Apep zich om Ra en zijn boot heen en probeert hem op te slokken. Dan volgt er een lange strijd, maar Ra is altijd de sterkste. En elke morgen wordt hij zonder markeren terug als een gouden schijf. Fris en helder. Stralend aan de oostelijke hemel. En dan begint er een nieuwe dag. Eigenlijk is dit een heel oud verhaal uit Egypte over de schepping van de wereld. En ze denken dus dat de Egyptische god Ra de schepper was. En de zon. En dat mensen en dieren hun vreedzame gewoontes vergeten. En dan boos op elkaar worden en vechten en elkaar teleurstellen. En Ra vindt dat zo vervelend dat hij elke keer de aarde verlaat. En dan wordt het nacht. En is Ra nog wel zo goed dat hij de maan aan de hemel heeft laten staan. En vanaf dat moment wisselen de zon en de maan zich af. Nou, dat is een mooi verhaal. Alle volkeren hebben eigenlijk een verhaal waarbij ze het ontstaan van de wereld verklaren. En altijd is het een soort god en is er eerst water en dan komt er glans en dan komt de zon. Echt leuk. Nou, dit was het Egyptische verhaal. Laten we nu maar lekker gaan slapen, hè? Welterusten weer voor vanavond. Tot morgen, hè? Ik hou van je. Dag!